En mijn vrouw denkt nog steeds dat ik knettergek ben. nee, ja, zij zijn samen gek. Ja. Go right now in an MRT, try again. Bones, I command you to mend right now in Jesus' name. You try that. You know that? It's similar al Reiki? No. No? Jesus. Mijn zus stuurde een filmpje over een genezing. Ik dacht, nou, wat is dit voor onzin? Ik kon het echt niet geloven. Ik dacht dat het in scène was gezet. This body came in. Just move it around. How are you? I'm feeling great. Ik wou haar eigenlijk bewijzen dat het onzin was. It's because she's a singer. His voice will be soft and restored. Amen. Try it. No. Oh shit! I mean it. I don't care. I mean it really. Prøv lige at synge. Hey. You got a bit better. Yeah. I should. I'll play it again. Because it will pick it not fully. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, your friend. Wow. Er komt vast iemand in een van die filmpjes voorbij die zegt dit was nep of dit hebben we in scène gezet of dat het ergens door de mand zou vallen. Dus ik was op zoek naar dat filmpje. Hoi, ik ben Sega, ik ben 35 jaar oud. Ik ben katholiek opgevoed. Ik ging altijd met mijn ouders mee naar de kerk. Ik heb mijn communie gedaan en mijn vormsel. Ja, ik ging gewoon met mijn ouders mee en ik ervaarde niks. Ik had helemaal niks met het geloof eigenlijk. En ik vroeg aan mijn vader van wanneer mag ik nou die kerk uit? En hij zei ja, eigenlijk is het niet de bedoeling dat je de kerk uitgaat. Maar als je wil, dan mag dat na je vormsel. Dus ik had mijn vormsel gedaan en kort daarna heb ik ook de kerk verlaten eigenlijk. En toen ben ik gewoon mijn leven gaan leiden. Ik leidde een leven met uitgaan, feesten, naar Ibiza gaan. En nou ja, ik had wel gewoon mijn werk. Ik had gewoon een prima leven. Alleen ik haalde er geen voldoening uit eigenlijk. Mijn spraakgebruik was ook heel grof. Ik had eigenlijk overal een beetje lak aan. Ik hechtte weinig waarde aan de dingen die ik had. Maar we vonden het allemaal grappig en leuk om te doen. Alleen het was eigenlijk een best wel leeg leven. Ik gamede ook veel. Wanneer ik vanuit mijn werk kwam wilde ik gelijk gamen. En ja, ik kan wel stellen dat het een verslaving was. En ik had toen, wat nu mijn huidige vrouw is, ontmoet. Toen ik een jaar of 19 was. Uiteindelijk wilden we een huis kopen. Op ons 26e hebben we samen een huis gekocht. En zijn we samen gaan wonen. En toen werd het 2020, werd het. De corona kwam. En er kwamen allemaal verhalen van dat mensen ziek werden. En jonge, gezonde mensen kwamen te overlijden. Nou ja, ik vond dat ik zelf ook nog jong en gezond was. En dus ik dacht, wat gebeurt er toch allemaal? Het is wel spannend wat er allemaal gebeurt. Uiteindelijk hadden we een familiebezoek. Kwamen mijn ouders op bezoek bij ons. En nou, kort daarna kwam ik erachter dat ik positief had getest op corona. Dus ik dacht, oh, dit is wel gevaarlijk. Mijn ouders zijn al wat ouder, dus kampt al wat met gezondheidsproblemen. Dus ik maakte mij best wel zorgen dat er wat met mijn ouders zou gaan gebeuren. En ik deelde dit met mijn zus. En mijn zus was al gelovig, die was al wat langer gelovig. Ik zei altijd tegen hen, wat jullie geloven, dat is onzin. Dat bestaat niet, dat is nep. Jullie geloven in iets wat niet bestaat. En mijn zus stuurde een filmpje dat er voor iemand werd gebeden en diegene die genas gewoon. Ik dacht, ja, dit is gewoon nep. Dit is in scène gezet. Dus ik ging dat onderzoeken om haar te bewijzen dat dat nep was. Dus ik ging al die filmpjes afstruinen. Ik ging ze allemaal kijken. Ik denk, er moet toch ergens iemand zijn die zegt, dit is nep. Dit hebben we in scène gezet. Dus ik kwam eigenlijk elke dag thuis van het werk en ik had echt een drang om haar te bewijzen dat het nep was. Rob Bennett. Du vill köra? Det känns inte. Nej.
Visst är det märkligt? Ik zag mensen die doof waren, die weer gingen horen. Oh, that's pretty cool, but I can hear you. Demonen die uitgedreven werden. Ik zag mensen die niet konden lopen, weer gingen lopen. Ik zag benen die weer gelijk groeiden. Ik dacht, nou, dit kan niet. Dit is toch in scène gezet. We hebben al zoveel van die dingen gehoord en dat blijkt elke keer nep te zijn. Dus ik wilde dat gaan onderzoeken. Na een jaar onderzoeken kon ik niet tot de conclusie komen dat het nep was. En ja, toen ging God eigenlijk ook een beetje met mij bezig eigenlijk. Er gebeurden allerlei dingen in mijn leven dat ik dacht van, er moet toch wat meer zijn. En ik denk dat ik stiekem ook een beetje begon te bidden en te vragen van God, bent u er? En is dit echt allemaal? En ja, ik zag allemaal kleine dingen in mijn leven. Ik zei, als dit gebeurt, dan geloof ik. Of als dat gebeurt, dan geloof ik. En ja, en veel van die dingen gebeurden. Het waren echt kleine dingen. Als ik nu 2 euro op straat vind, dan geloof ik wel dat er een God is. En het gebeurde gewoon. Het lag gewoon een 2 euro op straat. En ja, dus dat was wel bizar. Maar nog was dat niet overtuigend genoeg. Ik kwam eigenlijk tot geloof toen mijn vrouw zwanger was van onze eerste dochter. En God heeft mij daarin ook veel dingen laten zien eigenlijk. Ja, dat leven en het mooie, dat liefde, de liefde, ja, dat zag ik terug in de schepping eigenlijk. Ik geloofde nog niet. Ik ging van totaal niet geloven dat er een God was, ging ik eigenlijk naar, er moet eigenlijk wel wat zijn. En dat waren de eerste stappen dat God liet zien wie hij was. Want die dingen die ik zag waren niet vanuit mezelf, maar God liet mij bewust worden van, kijk eens hoe mooi mijn schepping is. Kijk eens wie ik ben. Ik was naar boven aan het kijken, ik denk die sterren, wat is dit een machtig iets eigenlijk. Als je 's avonds naar boven kijkt, je ziet die sterren. Het is toch veel te bijzonder dat dit allemaal zo werkt. Hè? We leven hier op een mooie blauwe, groene planeet. En we achten ons hier veilig, terwijl het daar eigenlijk zo vijandelijk is. Hoe zijn we zo beschermd hier? En, ja, uiteindelijk hebben we via TLR Maps, via de kaart van de Last Reformation, hebben iemand uitgenodigd. Die woonde hier in de buurt in Enschede. En ik vroeg van, kun jij eens wat meer vertellen over God? En hij zei heel vrolijk, zei hij van, ja tuurlijk, ik kom een keer bij jullie langs. Ja, diegene die kwam bij ons op een woensdagavond thuis en hij deelde het evangelie. En die avond hebben wij ook Jezus aangenomen, voor zover wij begrepen wat het was. En vanaf dat moment ja, is ons leven eigenlijk radicaal omgekeerd. En zijn we Jezus gaan volgen. Hij nodigde ons uit om bij hem in de dienst te komen. Nou ja, we gingen elke zondag naar de kerk. Maar ja, we waren ook hongerig om de straten op te gaan, om het echte, de wonderen te zien. Dus ja, en gelukkig was dit een goede gemeente waarin we de straten op gingen. Voor mensen bidden en alles zien wat Jezus heeft voor de mensen. En laten zien dat Jezus echt een relatie met de mensen wil. Dat konden we zien door wat we allemaal meemaakten. Als je voor iemand bidt en je legt de handen op en die geneest, dat is zo'n bevestiging van zijn woord. Dat is zo geweldig om te zien. Sterker nog, als dat gebeurt, moet ik soms 3 keer vragen, is het echt gebeurd? Is het echt gebeurd? En dan geloof ik het zelf niet. Maar ja, het gebeurt echt. Hè? Dat mensen genezen, dat raakt me echt. Want daarin is zo de liefde ook te zien van God. Nou ja, iets later heb ik mij ook nog laten dopen in 2022. En ja, en ik bad heel erg voor mijn vrouw, want mijn vrouw bleef een beetje achter. Zij was toen nog mijn vriendin en ze bleef een beetje achter en ik wilde heel erg vooruit. En ik ging haar allemaal dingen uit de Bijbel laten zien van, hier moet je zien, dit is echt, dit is waarheid, dit bestaat echt. Dus toen ik tot geloof was gekomen en vol van Jezus was,
dacht mijn vrouw dat ik helemaal gek was geworden. Ja. Ja. En nou ja, er kwam een soort wrijving tussen ons. En vrienden van ons zeiden ook van, ja, jullie relatie gaat stuk. Je bent helemaal gek geworden. Wat doe je allemaal? En, maar ja, ik kon niet meer stoppen, want ik kende Jezus echt. En als je Jezus kent, kun je niet meer terug. Uiteindelijk zei God tegen mij van, probeer haar niet vanuit jezelf te overtuigen, maar bid voor haar. Dus ik ging voor haar bidden. En dat heeft maar een maandje geduurd. Ik was al 5 maanden lang voor haar, tegen haar aan het spreken van, kijk, dit is echt en moet je nou eens zien. En nou ja, na een maand bidden kwam zij ook tot levend geloof. Dus begon ze echt uit zichzelf te geloven en op eigen voeten te staan. Het moment dat ik Jezus leerde kennen, toen veranderde echt iets in mijn leven. Echt, ja, de liefde, de volheid van wie Hij is, dat is echt heel anders dan wat ik ooit heb gekend. Dus hoe ik eerder mijn voldoening probeerde te halen uit grappen, stoer zijn, leuke dingen doen, dat soort dingen. Ja, dat was eigenlijk gewoon leeg en afbrekend en destructief. En ja, sinds ik Jezus heb leren kennen, weet ik dat Hij echt is en dat er hoop is. En weet ik wat echte liefde is. En het mooie eraan is ook dat Hij zichzelf echt bevestigt. Dus wat je in de Bijbel leest, dat ga je gewoon ook in het echt meemaken en zien. Je gaat Jezus echt op een persoonlijke manier kennen wanneer je Hem aanneemt. Dus ik bekeerde me van mijn oude leven. Ik legde alle dingen wat ik deed, legde ik neer. En God heeft dat echt op een hele mooie manier gedaan. Niet in één keer radicaal was het bij mij. Het ging echt stapsgewijs. Dus nou ja, eerst ging mijn behoefte om uit te gaan en dat soort dingen, die ging al weg. En toen later het grove taalgebruik, het schelden en alles wat ik deed, het respectloze, dat werd bij mij weggenomen. Weer later, ik denk dat er per gedeelte wel 3 maanden tussen heeft gezeten, zei God van, ja, het is nu ook klaar met het gamen. En ja, dat ging eigenlijk allemaal heel makkelijk. Ik hoefde er zelf niks voor te doen. Echt, je kan het weggeven aan God en Hij haalt het van je weg. Je hoeft het niet vanuit je eigen kracht te doen. En het mooie is echt, het staat in de Bijbel en ik heb het in het echt meegemaakt. En ja, daar kan ik zo de liefde van ervaren van wat God voor ieder heeft. We hoeven het zelf niet te dragen.